In Psalm 13 schreeuwt David het uit naar God: hoe lang nog, Heer? Deze psalm is het uitgangspunt van het boek dat Rokus Maasland schreef: Alle die vermoeid en belast zijn. Een boek over gebrokenheid en wanhoop en over Gods aanwezigheid, ondanks het uitblijven van heling. Bij de verhalen van het boek schreef Rokus een aantal prachtige nummers. Dit najaar en het voorjaar van 2025 gaat de Bowery de theaters in met de All You Weary Tour. Rokus, een boek over gebrokenheid en wanhoop. Ja. En Gods aanwezigheid, ondanks het uitblijven van heling. Hoe kwam jij erbij om dit thema te kiezen voor jouw boek? Dat ging een beetje geleidelijk. Ik vind het heel mooi hoe David in de psalmen, hoe die verhouding ligt tussen David en God. Dat hij durft best wel wat dingen te zeggen die hij op zijn hart heeft. Ja. En er zijn gewoon heel veel dingen in het leven waar we, denk ik, vragen over hebben. Over waarom er bepaalde mensen ziek worden en waarom er bepaalde huwelijken stuk gaan. En dat kan voor sommige mensen echt een reden zijn om hun geloof gedag te zeggen. Want te zeggen, als God een God van liefde is, waarom gebeurt mij dan dit? Nou, en ik geloof heel erg dat God juist in dat lijden aanwezig is. Dus ik heb iets gemaakt om dat te laten zien. Ja. Dat is eigenlijk in een notendop wat het is. Je hebt dit boek ook geschreven over fictieve personages. Ja. Hoe fictief zijn deze personages? Echt fictieve personages? Nou, alle verhalen zijn wel gebaseerd op waar gebeurde verhalen. Ja, ja, maar ik heb bedacht, het begon eigenlijk met die 6 liedjes. Ik ben vorig jaar naar Nashville gegaan om daar die liedjes te maken. En toen kwam ik terug en toen zei iemand van, hey, ik zou die verhalen over, want dat waren al de verhaaltjes, zeg maar dan in liedvorm. Toen zei iemand, ik zou ze wel willen lezen. Toen ben ik ze uit gaan schrijven. En toen kwamen we erop van, hey, maar nu hebben we die verhalen, maar die zijn eigenlijk fictief. Hoe maken we dan de brug naar de werkelijkheid? Snap te lezen dat dit ook in het echt gebeurt. En toen hebben we bij ieder verhaal hebben we eigenlijk iemand gezocht. Dat noemden wij de meemakers. Mm-hmm. Mensen die die verhalen in het echt hebben meegemaakt. Dus een vrouw die haar man is verloren. Iemand die jarenlang verslaafd is geweest. Een man die zijn huwelijk stuk gelopen is. Ze hebben bij ieder verhaal iemand gevonden. Ja, ja, eigenlijk ook ergens wel verdrietig dat je dus ook wel mensen vindt die de verhalen passen. Heel verdrietig. En dat merkten wij ook toen we, ik weet nog dat we bij de uitgeverij zaten en dat we zeiden van, oké, we hebben dus bij ieder verhaal iemand nodig. En toen gingen we gewoon zitten roepen van, oh, iemand waarbij de partner is overleden. En dan is het gewoon echt heel treurig hoe snel je een lijstje met namen hebt. En ook over huwelijk, over al die dingen. Ja, ja, ja. Ja. Ik ga nog even terug naar je nummers die je hebt geschreven. Kan jij iets laten horen? Ja, natuurlijk. Ja. Ja, ik heb een liedje wat eigenlijk alles omvat. Omdat ik geloof dat er een dag is dat het echt goed komt. En daar heb ik een liedje over gemaakt. Dus die laat ik aan je horen. Nou, graag. One day this wound's no longer bleeding. One day the memory won't hurt. One day the pain will stop and disappear. One day flowers grow out of the dirt. One day these tears are filled with laughter. One day the rain is gonna dry. One day when we have found the holy ground, one day my prayers will reach the sky. One day my prayers will reach the sky. One day we all will stand together. One day we finally find our peace. One day sorrow ends and our voices blend. One day we're ready for a feast. Oh, prachtig. Ik wil niet dat het stopt. Herkennen jullie dat hier? Mooi, hè?
Het is wel heel bijzonder als dat zo live gezongen wordt. Ja. Dan komt het echt dichtbij als het zo live gezongen wordt. Ja. Hey, kun jij nog iets meer vertellen over je nummers en waar ze over gaan? Ik heb eigenlijk per thema uit het boek heb ik een lied gepakt. En al die verhalen die spelen zich af in hetzelfde dorp. Dus in dat dorp woont Jack, die zijn vrouw komt te overlijden. In dat dorp staat een kerk. En er is een lied wat over die dominee van die kerk gaat, die met geloofstwijfel te kampen krijgt. Dus al die karakters die wonen in datzelfde dorpje. Ja, ja. En hoe gaat dat dan vorm krijgen in de theatertour? Nou, in de theatertour maken we dus echt een mix tussen ik vertel de verhalen uit het boek. We spelen met de hele band die liederen. En we hebben een enorme tv op het podium staan. En daar zie je dus af en toe zo meemaken. Dus iemand die ik heb geïnterviewd. Ja. Want dat hebben we heel mooi kunnen filmen. Dus dan zie je af en toe iemand een quote vertellen. Ja. Ja. Dat betekent dus dat de mensen moeten komen. Absoluut, ja. Ja. Waar zijn jullie te zien? Wanneer? Vertel. Sowieso staat er op onze website, thebowerymusic.com. Daar kun je alle tourdata vinden. We komen echt door het hele land, van Zeeland tot Groningen, in heel veel theaters. Ja. Ja, dan moeten we dus heen. Misschien met z'n allen. Heb jij nog... Krijgen we nou via jouw speciale kaartjes, meet and greet? Regel ik allemaal. Ja, ja, goed. Ja. Handtekeningen, ja. Ja. Hey, en jouw muziekstijl, want hoe zou je dit nou omschrijven? Ik ben naar Nashville echt geweest, omdat ze daar ook heel verhalend kunnen vertellen, zeg maar, in een lied. Waar wij heel veel metaforen gebruiken, hebben zij echt gewoon karakters en kunnen ze heel goed die plaatjes schilderen. Ja. En ik vind die muziekstijl, die country-Americana muziek die ze daar maken, dat vind ik zo te gek. Dus we zijn echt op die manier het gaan benaderen. Ja, ja. Oh, nou, ik word er wel heel enthousiast van als ik dat zo hoor. En zijn er al reacties op jouw theatertour, jullie theatertour? Ja, ja, wij krijgen hele mooie reacties binnen. Sowieso dat mensen het een hele mooie avond vinden qua geheel. Maar het is ook heerlijk als je natuurlijk in een theater zit, in het donker, in je plusje stoel. Dan heeft je buurman ook niet in de gaten dat je af en toe een traantje wegpinkt. Er zit natuurlijk heel veel herkenning in de onderwerpen die we... Want iedereen die... Nou, die kent wel iemand of die heeft misschien zelf een lastige tijd achter de rug. Maar die worsteling met gebrokenheid, die is voor heel veel mensen helaas bekend. Ja. Dus dan is zo'n avond ook heerlijk om eventjes bij jezelf te komen. En ook te horen van, hey, ik ben dus niet alleen in mijn verdriet. Nee, precies. Dat, ja. Dat vind ik heel belangrijk, ja. En wat jij ook zegt, het is een soort van voor iedereen. Ja. Je kan je buurman meenemen, want iedereen kent en voelt wat. Ja, zelfs een mooie ingang om je niet-christelijke buurman eens mee te nemen. Want ik geloof dat we in Leiden echt heel veel te vertellen hebben als christenen. Ja. Heel erg bedankt voor jouw toelichting. Graag gedaan. En we gaan er naartoe, met z'n allen. Dus dit najaar en het voorjaar van 2025, dan gaat de Bowery de theaters in. Reserveer nu je tickets voor de All You Weary Tour op truetickets.nl.